dit is de einde Ja, dit is van het einde de podcast. van de podcast en van dit event, in ieder geval voor ons. Eerlijk gezegd, dit is ook onze eerste keer eigenlijk op zo'n festival. Mhm. Waar we niet alleen, gasten zijn, maar ook meedoen. Mhm. Ja, ten eerste bedankt. Bedankt aan Romelien, bedankt aan Black Bloom Events. Mhm. Heel veel verschillende vendors, heel veel verschillende workshops. Mensen van alle kleuren, mensen van alle culturen. Ja, het is heel mooi om te zien, eerlijk gezegd. Dat is wel een uitdaging, maar ik denk wel een goede uitdaging. Ja, zeker. Waar je ook zeker. veel van jezelf kan leren. En ook van andere mensen die ook meedoen tijdens de festival. Wat neem je mee van de dag? Wat neem ik mee? Ik denk voor de podcast zelf, voor onszelf en ook voor alle verschillende ondernemingen en zaakjes die we hier hebben gezien. Vooral jezelf, in jezelf geloven Mhm. en gewoon doen. Dus als je een uitnodiging krijgt om, laat maar zeggen, een workshop te doen of te podcasten of zoiets. Weet je, soms moet je gewoon dingen doen en je best doen. Ervoor zorgen dat je ook voorbereid bent en gewoon gaan doen. Qua locatie is het ook heel gunstig geweest, want we hebben verschillende soorten mensen gezien. Verschillende soorten mensen kunnen aanspreken, verschillende interviews kunnen doen. Ja, er eten. Je hebt eten. Je hebt iemand die bonnets verkoopt. Je hebt iemand die leest eigenlijk aan kinderen. Je hebt ergens een box class ergens daar zo. Ja, het is. Dus ja, je kan eigenlijk van alles doen. En ja, ik merk dat er heel veel synergie is eigenlijk tussen de verschillende soorten mensen en verschillende soorten activiteiten. Dus dat vond ik heel mooi. Ik wil ook daarbij toevoegen dat het, ik denk, heel inspirerend is om dan te zien dat andere mensen iets doen. Ja, waarvan precies. je dus denkt van, oh, ik heb ook misschien een idee en ik wil het eigenlijk in de waarheid brengen, de realiteit brengen. Is het dit echt een goede begin? Van kijk hoe andere mensen dat doen, ga in gesprek met hun hoe ze dat doen. En dan uiteindelijk ook dat jij dan de stappen neemt om daarna ook je eigen vendor te zijn bij een festival of bij een andere evenement. Maar dus vooral netwerken. En het hoeft niet per se heel business-like te zijn, waarvan je denkt, oké, dit ben ik, dit is wat ik doe, dit is wat ik wil bereiken. Maar meer van, ga in gesprek met andere mensen, wat ze jou kunnen aanbieden, wat jij ook aan hun kan aanbieden en dan iets van maken. En ik denk dat het ook heel mooi kan zijn als je gewoon een relatie hebt met iemand. Ja, of precies. een gesprek. Ik moet dit ook aan jou vragen. We hebben het gevraagd aan onze gasten en iedereen eigenlijk die we hebben gesproken tijdens het festival. 2 vragen. Wat betekent Black Empowerment voor jou? Black Empowerment voor mij betekent vooral, I guess, stand in your power. En black zijn is part of your identity. En dat betekent dus ook celebrating that, accepting that. Zonder dat de mening van andere mensen of bepaalde denkstereotyperingen ook iets kunnen betekenen op wie je bent. En dan ook vooral andere mensen steunen die niet misschien in dezelfde fase zitten als wat jij dus beleeft. Waarin jij zit, ja. Ja, maar dan gewoon elkaar accepteren, supporten en dan ik denk motiveren om dat in hunzelf te geloven. Ja, oké. Heb je één ingekleurde persoon of een black persoon in je leven of rondom je heen waarvan je denkt, oké, zij of hij of zij inspireren mij? Ik benoem haar elke keer, maar Beyoncé. Ik wist het gewoon. Ik wist dat je Beyoncé zou gaan zeggen. Dat is crazy. Beyoncé, I'm sorry. Oké, en waarom Beyoncé? Ja, ik moet het vragen, weet je. Waarom Beyoncé? It will always be Beyoncé. That's crazy. Not even your mother. Je eigen moeder niet, maar Beyoncé Maar wel. zij weet het al. De moeder weet het al. No, Beyoncé. Oké, Ik vind dat gewoon heel inspirerend qua haar carrière, hoe ze is. Ik ken haar niet, maar That's peace. als businesswoman, als artist, vind ik wel dat ze iemand is die je wel op een positie kan zetten waar je bepaalde voorbeeld kan nemen van wat ze doet. Of de kwaliteit van haar productie is ook best wel hoog. En dat wil ik ook bereiken met alles wat ik doe. En zij is ook een voorbeeld van iemand die het doet. Maar ook met black empowerment. Black empowerment. Black empowerment. Je ziet gewoon die thema terugkomen in haar productie, in haar muziek, in haar videoclips, in haar tourshows, van alles. Dus zij is iemand.
En bij jou? En wat betekent Black Empowerment? Black empowerment betekent voor mij vooral jezelf zijn, on-brand zijn. Een voorbeeld zijn voor mensen rondom je heen. En ik denk ook, in mijn eigen leven moet ik trots kunnen zijn op wat ik eigenlijk doe. Mhm. Dus als ik naar mezelf kijk in de spiegel, moet ik ook trots kunnen zijn op wat ik doe, wie ik ben. En weten waarom ik dingen doe of dingen niet doe. Ik denk dat is heel belangrijk. En dat is eigenlijk. En wie is iemand die mij inspireert eigenlijk? Ik zou zeggen, ik heb mijn moeder sowieso, mijn tantes, heel veel vrouwen in mijn leven. Mhm. Zwart gekleurde of zwarte vrouwen, die familieleden. Waarvan ik denk, oké, ik heb dit van hen geleerd qua hoe je omgaat met je financiën. Ik heb dit van hen geleerd wat betreft hun doorzettingsvermogen. Mhm. Ik heb wat anders van hen geleerd wat betreft hoe ze omgaan met hun familie, et cetera. Dat soort Mhm. dingen. Zij inspireren mij en jij ook. Ja, Voor dezelfde goed. reden. Dankjewel. Ja. Dankjewel. Nee, iedereen, dankjewel voor het kijken naar onze speciale editie van de Brand Podcast. /Blackbloom. /Blackbloom, ja. Jullie kunnen alle informatie vinden van Blackbloom in de description. Yes. De social media, stories, reels, staat allemaal in de description. Yes. Alsnog, bedankt Blackbloom Events en tot de volgende keer.